Een aantal boeren uit de gemeente Woerden heeft bij het gemeentehuis in Woerden geprotesteerd tegen de stikstofplannen. Hoewel het straks de provincies zijn die verder invulling moeten geven aan de uitvoer van het stikstofbeleid, denken ze dat ook gemeentes een rol kunnen spelen. Nou, de gemeente die kan denk ik zeker wat voor ons betekenen. Misschien op hele korte termijn nog niet, maar uiteindelijk de provincies die krijgen van de overheid een jaartje de tijd om een plan te maken. En ja, in dat plan gaan de gemeentes natuurlijk ook mee. En dus als de gemeentes wat meer naar ons hand zijn en begrijpen hoe het echt zit, denk ik dat de gemeentes zeker wel invloed uit kunnen oefenen naar de provincie toe. Hoe bezorgd zijn jullie als het gaat om het voortbestaan van je bedrijf? Nou, heel erg bezorgd eigenlijk. Want het, 70%, dat zijn wel de ergste gevallen waar gereduceerd moet worden. Maar er zit ook 20%, 50% bij. Maar je zou maar net in een gebied zitten waar die 70% is. Dat is gewoon echt heftig. En daar moet er echt wat gebeuren. Dus. Boeren grenst natuurlijk aan dat Natura 2000 gebieden en omgeving van Nieuwkoop. Hoeveel boeren hebben daar nou direct mee te maken? Aantallen zou ik niet kunnen noemen. Maar het zijn er wel, ik denk misschien wel 50 of 60 zijn het er sowieso die al te maken hebben met die grote reductie. Maar met gewoon de algemene reductie heb bijna iedereen te maken. Want bijna iedereen valt wel onder de norm van de 20 en anders de hogere 50 of de 70% dus. Jullie zijn hier met een groep boeren naartoe gekomen. Een heel rustig verlopend protest, een heel vreedzaam protest. Hoe kijken jullie aan tegen de dingen die her en der in het land gebeuren en die dan toch uit de hand lijken te lopen? Ja, dat keuren wij natuurlijk ook af. Maar je moet het zo zien, op die plekken waar dat gebeurt zit heel veel oud zeer nog. Je ziet het bijvoorbeeld in Kootwijkerbroek waar van de MKZ nog heel veel oud zeer zit. Ja, dat komt nou naar boven en dat is eigenlijk helemaal niet goed natuurlijk. Daar waren we ook wel een beetje bang voor. Maar dat keuren wij echt te strengst af. En daarom hadden wij vanavond ook al van tevoren aangekondigd dat wij hierheen zouden komen. En netjes gevraagd of het allemaal mocht. En we houden wel van de nette acties. In gesprek vanavond ook met raadsleden? Als het kan wel. Ja, we krijgen nog wat spreektijd, hoorde ik, rond 9:30. Dus dan hoop ik dat we nog even wat toe kunnen lichten. En ze zullen vanavond niks voor ons kunnen doen, denk ik. Maar als we onze zorgen maar kunnen delen, en die zorgen zijn er echt. En zeker omdat er nog zoveel onzeker is. Je mag best een plan presenteren vanuit de overheid, maar wees dan duidelijk hoe de plan in elkaar zit. Het is zo onzeker en dat maakt de boeren gewoon ook boos en onzeker. CDA-raadslid Toos van Soest kondigde een motie aan, waarin de gemeenteraad haar zorg uitspreekt over de leefbaarheid in het landelijk gebied van de gemeente Woerden wanneer de stikstofplannen zoals nu gepresenteerd worden uitgevoerd. Als de motie wordt aangenomen, roept de gemeenteraad Den Haag op inzichtelijk te maken wat de stikstofplannen voor sociaal-economische impact hebben op het landelijk gebied. Voor de motie lijkt een meerderheid in de gemeenteraad van Woerden aanwezig.